gisteren heb ik toch maar even regenkleding gekocht. Ja, gisteren. Die heb ik nu toch maar even aangedaan. Ja, hopelijk wordt het nu iets aangenamer. Want mijn textielpak die zou waterdicht behoren te zijn, maar dus niet. Het kan ook leeftijd zijn dat je vaker moet insproeien en sprayen. Nou, een beetje voorzichtig rijden nu. Dus de N, ja, daar is Kroosklakler, ben je bij zo'n Koefstein. Schloss Koefstein. Nou, we gaan Koefstein, een natte Koefstein verlaten. De omgeving is hier schitterend. Zo, we zijn in Duitsland. Net bij de grenzencontrole. Nou, ik kon gewoon doorrijden. Ik dacht eerst controle autobaanvignet. Nou, dat bleek dus een andere controle te zijn. Er waren allemaal gewapende politie. Nou, ik rij nou ja, in de verte. Daar wordt het al blauw, gelukkig. Dan kan het regenpak straks vooruit. Dan gaan we de Alpen verlaten. Straks toch nog even benzine tanken. Ja, het is niks aanrijden op de autobaan, maar ja, ik wil even snel uit de regen. Daar word ik ook niet vrolijk van. Nou, we hebben wel vermaakt in de regen, hoor. Ik ben niet van. Maar... Ja, je ziet gewoon wat nimmer. De bergen zijn in de wolken gehuld. Ja. Goodbye Alpen, tot de volgende keer. Mooie tijd. Benzine tanken. Dan de regenkleding weer uit.
Goedemiddag is het. Nou, ik ben weer op pad. Onderweg richting het noorden. Wat ik vanochtend al zei. Of wat ik al zei. Ja, ik heb de camera nu veranderd, want die is me van de helm afgevallen. Dus helaas. Dus ik had nog wel een GoPro statiefje. Daar zit hij nu op. Dus dan gaan de beelden zo. En nog omgedraaid. Dus we gaan het zien. Dus ik heb even de navigatie opnieuw ingesteld. Die deed ook weer raar natuurlijk. Zoals gewoonlijk. Wat is dit nou weer? Dat gaat ook weer niet zo. Nou. Dus ik ga weer een tour. Goed, ik heb vanochtend een deel tot boven München op de snelweg gereden. Ja, ik had constant stau. En ja, snelweg rijden is ook niks aan. En ik zelf niet. Dus ik heb de navigatie maar even ingesteld op binnendoor. Dus, beter te rijden als op de snelweg. Er is trouwens wel veel wind. Behoorlijke zijwind. Dat is echt wel vervelend. Er zitten al meerdere motorrijders helemaal opzij trekken. B-weg vlak voor Ingolstadt. We rijden in ieder geval iets ontspannender als op de snelweg. Het is 20 over, nee het is 1:15. Tijd voor een beetje lunch. Ik heb ook wat trek. Dus kijken wat ik onderweg straks tegenkom. Even de benen strekken. Zo rij je in de korenvelden, krijg je in één keer een steile afdaling. Dan rijden we in een heel ander gebied. Kipfenberg, Taal. Een of ander oud dorpje.
heb voor vandaag een muziekkaart. Ik heb voor vandaag een hotelletje, een gasthof geboekt en nog een plek vrij. Het is nog een aantal kilometers rijden. We gaan eerst nou even naar een bank. Ik ben benieuwd dat er een pinautomaat is, maar goed. Dat lijkt me nou al heel vreemd hier. Hallo. Zo, goedemorgen. Nou, ik geloof dat dit dag 9 is, maar ik weet het ook niet zeker. Nou, we gaan nu... ik was in een leuk brouwerij waar ik al overnachtte. Er zaten grote bierkaarten erbij. Nou, de kamer was redelijk eenvoudig van opzet, maar wel schoon. Dat is het belangrijkste. Nou, heerlijk geslapen. Wel veel last van het autolawaai. Ik lag aan de voorkant bij een straat. Dat ging de hele nacht door.
goed, heerlijk ontbeten. Heerlijk geontbijt vanochtend. Gewoon ook eenvoudig, maar ja, ik heb ook niet zoveel nodig. Al met al was het een leuk pension, Gasthof. Het had een eigen brouwerij, bierbrouwerij. Nou, die smaakte echt wel goed. Ik werd ook druk bezocht gisteravond. Tot best wel laat was het nou nog druk. Ja, dus nu wordt het vandaag hoofdzakelijk autobaan. Ik ga nu toch in één keer naar huis. Voor de weersvoorspelling was ook niet al te best, maar tot nu toe gaat het nog. Zo, ik ben nu op de autobaan. Dat is 73. Het weer is nu nog redelijk, wat wel meer bewolking zie ik. Maar goed. Nou, al met al best wel een hele leuke vakantie. Heerlijk. Maar ja, jammer van het weer allemaal. Ja, daar heb je geen controle over. En dat is het leven van een motorrijder. Je kan van alles verwachten. Maar goed, de kleding is goed. Ik heb nog wel een aantal dagen terug toch een nieuwe regenpak gekocht. Want had ik dat al eerder gezegd. Deze regenkleding is schijnbaar niet meer helemaal waterdicht. En, ik ben toch een beetje nat, dus toch maar een fatsoenlijke regenkleding. Ja, we gaan nu kilometers maken. Dus het is nu nog rustig. Ik ben benieuwd hoe lang het duurt. En aangezien ik weet dat je bekend bent met Duitsland, hebben we straks weer genoeg bouwstellers. Nou goed, we maken er gewoon weer een leuke dag van. Kijk. We gaan de tunnel weer in. We gaan een tunnel in. Ja, het wordt hier wel een beetje donker. Nou, af en toe toch weer blauwe stukken. Hopelijk kan ik de regen een beetje ontwijken. Kijk, tunnel dit. Tunnel Schwarzenberg, lengte 738 meter.
het is geen best weer. Net op de parkeerplaats even regenkleding aangedaan. Op de parkeerplaats waren nog 2 Belgische motorrijders die ook zichzelf in de regenkleding hijs doen. Ja, die jongens waren gewoon een rondje aan het toeren, die gingen ergens op Bielefeld overnachten. Die waren gewoon een dag of 4, 5 waren ze onderweg. Ja, ze hadden nog niet zo best, niet zo prima weer onderweg gehad. Dus, het is allemaal een drama met het weer. Maar goed, daar doe je niks aan, dat is het weer. Goed, zo eerst pas even een benzinestation opzoeken. Een beetje bijtanken. Bouwstellen. De wolken hangen hier ook wel laag tegen de bergen aan, heuvels. Zo, even benzine getankt bij de Westfalen. En de boel weer op 0 zetten. En dan kunnen we gaan. We gaan. Klein stukje binnendoor.